jagen en stoppen. Met zo'n werk wordt heel laat gestraft dat het ook nog wordt. En ja, in de winter metselen, dat is niet zo handig. Maar ja, we hebben een hele zachte winter gehad, dus daar zijn we eigenlijk 3 maanden voor niks stilgelegd. Nou, hierboven stond vroeger de Vlaardingenpoort, van Schiedam, die was omringd door vallen. En poorten, toegangspoorten. En dit is eigenlijk toegang naar Vlaardingen, want Vlaardingen ligt aan die kant. En hier stond een grote poort, en het was de Vlaardingenpoort. En deze toegang die loopt ook een beetje in een bocht, zeg maar. Want het was makkelijk om de stad te verdedigen. Want als men dan hier naar binnen wilde, dan kwam eigenlijk in de bocht terecht, dan kregen ze de volle laag. Als het recht is, dan zagen ze van tevoren aankomen. Dus dat was een strategisch hoogtepunt. Moet je wel even waarschuwen dat iedereen aan de kant zit om zoveel mogelijk in het woord te houden. Ken het? Ken het. Alle steentjes. Staat ook netjes boven, ik weet niet anders uit mijn hoofd, 1760.